cultuuragenda wordt mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve. Zondag 17 oktober geeft fotograaf Rijer Boksen om 3 uur een rondleiding met als thema de demaskering van het vak fotograaf. Meer info en aanmelding op friesmuseum.nl. Kom op zondag 17 oktober naar de lezing van Dorine Hermans in Keramiekmuseum Prinsessenhof. Auteur van Voor de troon wordt men niet ongestraft geboren. Kijk voor meer info op oranje-goed.nl. De hele maand november Kunstmaand Ameland. Met 75 internationale kunstenaars verspreid over het hele eiland op diverse locaties. Kijk voor meer informatie op kunstmaandameland.com. Kunst jouwt kleur om het libben. Het maakt het meesken en de mierskip completer, wiezer, sterker en beter. Dat is de kracht van kunst. In Friesland zorgt het kunstwerk ervoor dat de kunst vooruit komt. Om kracht wint. Een taak die wij alle dagen met vuur en vaasje of wurtje. Willen jou ook adverteren in de cultuuragenda? Bel je Omroep Friesland reclame. De cultuuragenda waard mij mogelijk maken door Thermen Beauty Leeuwarikhoeve.